Meer aangiftes en aanhoudingen na reeks mishandelingen op Schouwen-Duiveland. We zoeken een uitweg om toch nog ergens een feestje te kunnen bouwen en dat doen we dan hier zo. Maar met geweld en zo, ja, dat vind ik een beetje overdreven en daar houden we eigenlijk niet zo van. En verder vandaag. Ieder kind 2 dagen gratis naar de opvang. En marechaussee controleert op coronabewijzen. Goedenavond. Opnieuw aanhoudingen op Schouwen-Duiveland. Na een periode met een aantal ernstige mishandelingen op verschillende plekken daar. Ook hebben zich nieuwe slachtoffers gemeld. De gebeurtenissen houden de bewoners in hun greep. Maar dat geldt ook voor toeristen en de jongeren die daar nu vakantie vieren. We zitten daar op de camping en er gaat altijd wel een beetje rond. Alleen, ja, er was eergisteren van een vechtpartij of iets. Steekpartij ook van gehoord hier zo. En, ja, ik vind het lachen dat hier kan wel een feestje gebouwd worden, maar het moet niet allemaal geweld en zo. We snappen omdat met corona de kroegen allemaal dicht zijn. We zoeken een uitweg om toch nog ergens een feestje te kunnen bouwen en dat doen we dan hier zo. Maar met geweld en zo, ja, dat vind ik een beetje overdreven en daar houden we eigenlijk niet zo van. Je zoekt het ook wel een beetje op hoor, ruzie maak je wel zelf. Als je niks doet, dan denk ik dat ze ook niks terug doen. Maar als je allemaal ruzie met mensen gaat maken, ja. Nu zie ik jullie wel met vuilniszakken en prikkers staan. Is dat vrijwillig? Ja, nou, niet. Ons eigen beetje misdragen op de camping. Maar geen geweld, helemaal niks. Alleen een beetje lompigheid. Ja, een beetje misdragen. Aangeschoven is politiewoordvoerder Alwin Don. Meneer Don, hoeveel aanhoudingen zijn er nu geweest? Er zijn 2 onderzoeken die lopen. We hebben vorige week een reeks incidenten gehad. Daar hebben we 4 jongeren voor aangehouden. En vannacht hebben we voor een andere incident 5 jongeren aangehouden. Dus dat zijn bij elkaar 9 personen. Hebben die iets met elkaar te maken? Gaat het om één groep? Nee, die hebben zeker niks met elkaar te maken. Er zijn 2 aparte zaken. Maar hoe kan het dan dat je zou zeggen van, nou ja, dat dit opeens op Schouwen-Duiveland op deze schaal plaatsvindt? Ja, dat van vannacht is echt een incident. Vechtpartij, er is ook een tas gestolen. Maar dat gebeurt wel eens vaker. Maar wat we vorige week zagen was een reeks van ernstige incidenten. Ja, dat is wel bijzonder. Ja, er zijn nu ook 5 extra slachtoffers die zich hebben gemeld. Hè, die bij thuiskomt naar hun politie stappen en zeggen, ja, ik ben ook slachtoffer van mishandeling op Schouwen-Duiveland. Dat is toch wel heel bijzonder. Ja, dat komt ook wel door de publiciteit. Want we hebben vorige week deze ernstige zaken naar buiten gebracht. En gezegd dat we een onderzoek zijn gestart. En dat heeft ook landelijke aandacht gekregen. En daardoor hebben we inderdaad van 5 mensen, eentje uit de regio en 4 buiten Zeeland, hebben we reacties gehad. Meneer Don, we praten zo meteen eventjes met u verder. We gaan naar Scharendijken op de Brouwersdam, want daar staat verslaggever Jan-Jaap Corré. Jan-Jaap, die 2 jongeren die je hebt gesproken, die hebben we dus gezien. Maar hoe is de sfeer bij de rest? Nou, de jongeren die ik spreek, die zeggen vooral, ja, wij zijn hier gewoon in Zeeland om lekker vakantie te vieren. Niet om omgein te trappen en om geweld te plegen. En daarbij zeggen ze wel van, ja, in corona is dat wel lastig om echt een leuke vakantie te hebben. Denk aan de discotheken die dicht zijn. Daarom komt het regelmatig voor dat ze in dit tunneltje achter mij, dat loopt onder de N57, 's avonds gaan zitten met z'n allen. Daar beginnen met feestvieren, maar vanuit die bijeenkomsten hier komen dus ook geweldsmisdrijven. En daarom hebben camping-eigenaren hier in de buurt al gezegd, mijd dat tunneltje nou, want dan kan je wel eens op problemen komen te stuiten. Want je hebt inderdaad, Jan-Jaap, ook met ondernemers gesproken. Hoe reageren die? Ja, die willen niet in beeld, omdat ze bang zijn dat het geweld wordt gelinkt bijvoorbeeld aan hun zaak of aan hun camping. Maar ze zeggen wel, ja, het is heel vervelend en we willen er graag zo snel mogelijk vanaf. En ze zeggen ook wel allemaal, ja, dat corona, dat maakt het lastig voor die jongeren, ook hier op Schouwen-Duiveland. En daarom hopen ze ook dat als corona voorbij is, dat ook het geweld hier voorbij zal zijn. Jan-Jaap, dankjewel. Nog even terug inderdaad naar Alwin Don van de politie Zeeland-West-Brabant. Ja, het verhaal van onze verslaggever, hè, dat het zo lastig is voor jongeren in deze tijden van corona. Kunt u dat beamen? Nou, dat zien we al langere tijd, inderdaad. Maar ja, om je dan zo te misdragen wat zich vorige week heeft afgespeeld, dat kan niet. Maar nog even over het onderzoek naar vorige week, want dat loopt nog steeds. Hoe staat het daar nu mee? Hè? Heeft u een beetje een beeld dat daar in ieder geval dan vorige week, want u zei de jongeren van afgelopen nacht, dat was een incident, maar die gebeurtenissen van vorige week, dat het echt om één groep gaat? Of het één groep is, dat moeten we nog onderzoeken. We hebben in ieder geval 4 jongeren aangehouden. We
We hebben ook dus al meerdere reacties uit het land gehad. Ook hebben we beeldmateriaal al gekregen. Maar in dit onderzoek is nog meer beeldmateriaal erg belangrijk. En u roept ook getuigen nog steeds op? Als getuigen zich willen melden bij ons, heel graag. En beeldmateriaal willen aanleveren. Alwin Don van de politie, dank u wel dat u hier was. Elke week 2 dagen gratis opvang voor kinderen tot 12 jaar. Daarvoor pleit kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen. Of de ouders nou werken of niet, het zou goed zijn voor kind en ouder. Zeggen zowel kinderopvang als basisonderwijs. We moeten eigenlijk af van al die labeltjes aan alle kinderen. Als we nou gewoon alle kinderen dit toegangsrecht geven, dan kunnen wij als kinderopvang ons ook weer meer doorontwikkelen en veel meer richten op een ontwikkeling van kinderen samen met onderwijs. En dat doen we ook al heel erg nauw samen, maar dan kunnen we dat nog veel beter doen. Kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen is helder. Gratis opvang voor alle kinderen tot 12 jaar voor 2 dagen per week. De organisatie gaat daarmee verder dan een recent belangrijk advies van de Sociaal-Economische Raad. Die wil dat het nieuwe kabinet de kinderopvang vooral toegankelijker maakt. Hier dus een pleidooi voor gratis. En als dat er financieel echt niet in zit, in ieder geval een ander systeem. Want iedereen heeft wel gemerkt ook van hoe ingewikkeld de kinderopvangtoeslag is. Ja, de hele kinderopvangtoeslagaffaire natuurlijk. Dat is iets wat we niet meer moeten willen. Dus het systeem wat er komt, ja, in mijn optiek zou het goed zijn om dat gratis te maken. Het toegangsrecht voor kinderen. En anders echt een heel eenvoudig systeem. Ook de 2 andere kinderopvangorganisaties in Zeeland, Kibeo op de Beverlanden en Schouwen-Duiveland en KOW op Walcheren, pleiten voor dat laatste. Maar de kinderopvang in Zeeuws-Vlaanderen gaat een stap verder. Het zet al jaren in op nauwe samenwerking met de basisscholen om de concurrentie met de Vlaamse buren aan te gaan. Daar kunnen kinderen vanaf 2,5 gratis naar school. De samenwerking tussen opvang en school werpt zijn vruchten af. Zeker voor jonge kinderen die met een taalachterstand kampen. Als die ontwikkeling voor die 4 jaar er niet was, ja, dan zitten die kinderen vaak met grote taalachterstanden. Ja, en daardoor ook met enorme ontwikkelingsachterstanden die ze nauwelijks nog recht kunnen trekken in de rest van het primair onderwijs. Dus het is voor ons helemaal geen discussie of die ontwikkeling en of dat ook goed is. Hier in Zeeuws-Vlaanderen nodigen ze het nieuwe kabinet uit om te komen kijken. Deze regio kan als voorbeeld dienen, zeggen ze. We hebben al een heel programma gereed liggen om in ieder geval zodra het kabinet geformeerd is, ja, op weg te gaan naar Den Haag. Aan te vragen van geef ons een pilot voor andere type bekostiging, voor andere manier van werken met, in plaats van die hele toestanden. Zorg dat ons gelijke speelveld gaat ontwikkelen. En wij laten jullie, als je dat wil, kom maar met z'n allen. Wij laten jullie iets zien, een project wat prachtig is en wat een voorbeeld kan zijn voor heel Nederland. Wie de grens met België overgaat, kan vanaf vandaag gecontroleerd worden. Reizigers moeten aan kunnen tonen dat ze gevaccineerd zijn of een recente negatieve coronatest laten zien. De Koninklijke Marechaussee voert de controles uit. Het gaat vooral om mensen die terugkomen van vakantie. Mensen die in België werken of daar even tanken hoeven zich geen zorgen te maken. En ook boodschappen doen over de grens mag gewoon. In Koewacht, direct aan de Belgische grens, maken ze zich dan ook niet zo druk. Wij zijn het wel gewend, want ik heb vroeger aan de grens gewoond, zeg maar. En daar stond regelmatig ook de marechaussee, maar ik kan niet echt zeggen dat je er veel last van had. Soms is het wel nodig, soms overdrijven ze ook. Als lekker controleren. Heeft de mensen weer een fijn gevoel. Maar ze moeten niet constant, als ik de grens overgaan, niet iedere dag dus een beetje stallen. Nee, want dan word ik ook qua pisnijdig. We zijn nog niet in een communistische staat. Hè. De politie heeft een verwarde man aangehouden die vannacht een tent heeft vernield van de vaccinatielocatie bij Studio A58 in Middelburg. De man sneed tentzeilen kapot en probeerde ook brand te stichten. Hij werd rond 4:30 betrapt door een bewaker die de politie inschakelde. En de man ging er daarna op zijn fiets vandoor, maar werd door de politie aangehouden en zit nu vast. Volgens de GGD konden alle geplande vaccinaties vandaag in Middelburg gewoon doorgaan. En Enrico Buitelaar uit Zierikzee heeft een droom. Nu nog werkt hij in de supermarkt, maar hij wil zijn brood gaan verdienen met het inspreken van commercials, programma's en documentaires. Het liefst denk ik het inspreken van documentaires. Dat zou me het allermooiste lijken. Maar ik zou ook wel genoegen nemen met bijvoorbeeld het inspreken van bepaalde programma's zoals Chateau Meiland of Geer en Goor of weet ik het wat. Dat vind ik allemaal ook prima.
Ga de wereld over met D-reizen. Ga de wereld over met D-reizen. Nou, ik denk ongeveer zo'n 3 maanden geleden. Ik was aan het werk bij de Aldi en een paar collega's kwamen naar mij toe van... joh, je hebt een hele fijne stem om naar te luisteren. Moet je iets bij de radio gaan doen? Dus uiteindelijk ben ik op internet gaan opzoeken wat ik ermee zou kunnen bereiken. En toen kwam ik uiteindelijk terecht bij een voice-over coach. En daar zag ik een cursus staan van een maand. En dan stond hij eigenlijk klaar voor het voice-over werk. Op vakantie gaan was nog nooit zo makkelijk. Op vakantie gaan was nog nooit zo makkelijk. Het woord zegt het al, acteren. Je moet eigenlijk in feite weten wat je doelgroep is. Is het een oud persoon? Is het een jong persoon? Moet het vrolijk zijn? Moet het zielig zijn? En daarop moet je eigenlijk anticiperen. Net als dat een acteur dat doet in films. Nou ben jij niet zichtbaar in beeld. Op wat voor soort bekendheid hoop je dan? Dat mensen mijn stem horen op de radio of bij een reclame of bijvoorbeeld iets inspreken. En dat ze dan alleen maar hoeven te horen en denken van, oh, dat is die gast. Dat is die gast. Omroep Zeeland. Voor iedereen en overal. Er waren vandaag vaak donkere luchten met af en toe een bui. Maar ook kwam de zon af en toe tevoorschijn. En dan was het best lekker. Vannacht en morgenochtend nog kans op enkele regenbuien, maar dan klaart het op. En dat is het begin van wat mooiere dagen. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog een uitgebreid weerbericht na Regionet. Ik zou zeggen nog een fijne avond en graag tot morgen.